Een ruig stuk natuur in Noordwest-Overijssel. Het natuurreservaat de Veerribben, dat zijn naam dankt aan de vervenigers die bij het graven van turfstroken land en water achterlieten. Veren en ribben. Vissers namen de plaats in van de vervenigers en zij vonden in het open water volop paling. Nog altijd wordt er gevist, maar nu meer voor de aardigheid. Het water in dit 3000 hectare grote gebied groeide langzaam maar zeker dicht. Planten die afstierven hoopten zich op en vormden een nieuwe bodem die stapje voor stapje het water terugdrong. De vissers verdwenen en retailers kwamen ervoor in de plaats. Want water dat land wordt, vormt in de overgangsfase een ideale voedingsbodem voor riet. Maar de verlanding ging door. En ook al probeerden molens het land zo nat mogelijk te houden, er kwamen bomen. Het bos drong op, stug, onverzettelijk, zonder pardon. Het is niet eenvoudig om te lopen op de grond in de Veerribben, want die grond beweegt. Het is het trilveen, dat op sommige plaatsen wordt weggehaald om de verlanding tegen te gaan. Staatsbosbeheer wil dat het gebied met al zijn facetten bewaard blijft. En dat kan alleen maar met zorgvuldig onderhoud. Dankzij die zorgvuldigheid kan hier de rietorgers nog groeien tussen de lange, kale jonkers. Puur natuur, de vleesetende zonnedauw. Fel contrasterend met de begroeiing is een brok hedendaagse techniek. Meetapparatuur die er is geplaatst door biologen die hun onderzoek verrichten in de huisjes waar eens de verveners woonden. Zo blijven er altijd mensen bezig in dit gebied, waar de natuur niet stilstaat, maar zich gecontroleerd blijft ontwikkelen. De mens zorgt ervoor dat het eigen karakter van de Veerribben voor het nageslacht bewaard blijft.